vielen. Het is voor de oudere generatie en jongeren en de jongere generatie wel mooi om te zien hoe het dus vroeger ging. Want ze hebben wakker in de kroegen hebben ze wel eens praat van dit en van dat. Nou, wat zou het nou wezen? Nou, wij dachten, de meesten weer was die kwamen op zo'n idee. Ik zei, dan breng ik dat bij elkaar. Dan kan men eens een idee krijgen hoe het gaat. Toen ik op Grote Hekkeling kwam, had ze me voor het eerst nog maar een kraan. En toen weer gast nog een kraan. Dus eigenlijk had hij maar jouw werk aan? Ja. Al die polders, nou, die had ze me toen. Dan zei ze maar, ik heb 12 weken werk voor 12 kilometer nou, en hij had over per dagen. Ja. Dat had wel een beetje serie, of niet? Ja, nou. Ja, ik denk er nog vaak wel waarom, ja. Maar... Ja, dit is beter. Ja, dit is beter, hè? Ik heb er altijd van hoor, jong, maar... Ja. Ja, hij is er altijd op aan, jong. Eerst al, hè, omdat ik mocht het werk zich eruit lang. We zijn altijd een kraan, hoor. Was dit ik even bij Bjerrie, zei je wij het vroeger? Ja, nou... Moest je hoe verschil? Dat verschil in meters, hè? Jezus, groenigheid. Dit valt ik net mooi, dan heb ik wel wie. Dat door een kriesdagen werk. Ja, hij is wat het lang. Ja. Maar goed los, hè? Nou, hoe liggen het? Dit is de eerste keer, hè? Wel een beetje? Dat is best. Had je nou niet gedaan, maar ja, dat grote apparaatje dan. Ja, een kilometer per week. Ja, meer denk ik, ja, maar die. Ja, maar met dit net. Dit valt net toch mee. Kijk maar nooit. Dit valt niet. Ja, dit doe je een oerke en dan heb je nog, denk ik. Wat zei je? Wat stukje. Dan heb ik dan een stukje oerslijn. Wat verdomme, Maar dan vertelde Sjerkstra kreeg dat jou eigenlijk zijn werk inpikt had. Ja, dat heb ik gehad onder de koffie. Verdikken naar dat. Ik hier die man onder de gebak en alles. En, en hij zei, wist je dat wel? Nou, hij zei, doen. Wat verdorie, ik zei dat we in de 70 jaren, man. Toen is dat begonnen. Ja, hij zei, ik heb haast 25 hier. Maar hoe zou het nou lieken? Dat ik daar nog direct eens even een fotootje van nam uit jou in die kraan kwam. Ik zet jou erin. Ja. En ik haal die direct weer uit, op schouder. Dat maar goed op een rem zit. Want... Ja, hij zit goed op een rem. Ik wil net in een pompen. Hij gaat de goede kant uit. Hij gaat net in de pompen. Maar we laten jou even in de cabine zetten. Ja. Hoe zou jou dat vinden? Nou, dat vind ik mooi. Goh, dat valt mij mooi. Heb ik daar nooit in zitten. Nou, dan rennen we er nou even heen. Ik had hem, hè? Ja, dan gaan we dat even om. Nou. Ja, help Steven. Ja, 1, 2. God, dat je het best. Nou, je bent Saline gewoon lekker, man. Ja, hier, dat je een hele oorhekkel, hè? Dat is goed. Ja, dan broek ik deze klaar. Dan heb ik hier een knopje. En dan druk je op, ja. Dan gaat de knipper aan, jongen. Ja. Zullen we even een stukje proberen?
Ja, hier een beetje zakje. Doe ik er aan, dan gaat de bak weg. Maar kind kan hem uit doen. Dit is gewoon mooi, hè. Als ik naar 20 hier weer dan solliciteer ik bij Heidsma. Het prachtig wordt mooi in het veld nou. Moest eens even zien, maar wat mooi uitzicht. Nou, dat zien wij nooit meer. Zal ik eerst maar even zitten? Denk erover. Ja, toch maar. Ja. Wat de borden voort nog genomen. Van waar een ervaring, Rikker? Ja, dit is een mooi dag, hè. Oh, Dat komt er in het dagboek, want dat heb ik, hè. dat haal ik bij. Ja, Ja, goed. ik kan jaren. Prachtig. Goeie. Goedemorgen. Wat ben je maar onderwan? Auw. Aan het wandelen met de hond. Dat is toch logisch, hè? Of denk je dat die hond mij We uitlaat? hebben de wandeling er al op zitten. Oké. Herinner je me altijd together? Nee, zo nu en dan. Als we elkaar toevallig Als je tegenkomen. elkaar tegenkomt, de honden reageren op elkaar. Op een hele grote afstand al. En dan worden wij naar elkaar toegetrokken. Ja, er Ja. zijn maatjes, hè, 2 maatjes van elkaar. Dus als Oké. we elkaar al ruiken van afstand, dan keren we om en denken ze, hé, Ja, daar is mijn vriend. Daar Oké. moet ik heen. Dus dan reed jouw hoen de andere kant op. Dan denk je jou van, nou moet ik weer met die man praten. ja. Of we nou willen of niet. Nou ja, wij zijn ook een beetje een maatje van elkaar. Oké. Ja, En we en kunnen dat komt door de honden, hè? Dan heb je gesprekstof. een Ja. leuk Ja. praatje even maken van hoe is jouw dag geweest gisteren. Ja, dat is leuk. Ja. Hè? Want is dat haast elke dag dus, dat je elkaar kort zien komen? Bijna wel, maar Ja. we slaan ook wel eens een dag We over. slaan Hè? ook wel eens bewust een dag over. Nou ja, als we elkaar toevallig zien, dan lopen we met elkaar op. Ja. En we wonen bij elkaar in de buurt. Maar we zoeken elkaar niet echt op. Nee, precies. Maar we Dat door de hoen. Dat doen de honden. Ja, juist.